Een walvisk van 15 ton oer de kade takelen is al een hele operatie. En troch de stwarm gaat er echt nog een heel avontuur om veroren voordat het beest hier aankomt. We waren op het strand bezig om die andere 5 die daar nog liggen van het strand af te trekken en dan mee te nemen en dan aan boord te zetten. Alleen door het slechte weer was dat niet mogelijk. En toen moesten we eigenlijk terug en op de terugweg werd er een ander gevonden aan de dijk. Ja. Dus dan niet meer mee? Toen hebben we die maar meegenomen, hadden we toch wat. Het takelien is geen sinecure, want bij een derde walvisk moet je altijd rekening houden met ontploffingsgevaar. Dit was bij de ongespeelde potvisk in 1997 op het Ameland. Je denkt er natuurlijk aan, maar hij moet er toch af. Dus dat zijn dingen. En dat was ook dat voorgesprek waar we daar met jullie hadden. Van, klaar, dan blijven we een beetje uit de buurt en gaat hij dan heb je wat opruimwerkzaamheden extra. Maar ja, dat is altijd afwachten. Als de potvisk dan lang omlet in de lucht hing, bleef het spannend. Nou, we hebben er normaal een stalen frame voor waar die op ligt en dan heb je hem altijd onder controle. Alleen dat was nu niet mogelijk, dus nu hebben we 3 stroppen moeten zetten en je zag het zelf, dat ging mooi, gelukkig. En dan is het werk nog lang net dien. De malje stappen Azen weer op een boord naar Texel, want er lezen nog 5 potvisken op het strand te wachten. Die gaan we daar op het strand, ruw weggezegd, gewoon aan stukken naaien eigenlijk. En dan afvoeren op ons schip en dan volgende week hier naartoe. Smerig klusje niet? Ja, maar ja, iedereen, daar zijn we wel aardig goed in. We zijn heel wat gewend, we zijn een calamiteitenbedrijf, dus het hoort erbij en we vinden het leuk.